Mesdames, Messieurs les échevins de la ville de Bruxelles, dames en heren schepenen van de stad Brussel, mevrouw de staatssecretaris, excellenties, mesdames et messieurs, chers amis, dames en heren, beste vrienden. 11 werken werden binnengebracht om te wedijveren voor de prijzen van de Stichting Auschwitz 2014-2015. Ze werden opgesteld door studenten en doctorandi uit Belgische universiteiten en hogescholen. INSAS, Institut National Supérieur des Arts du Spectacle et Technique de Diffusion, van de KU Leuven, ULB, 3 werken werden binnengebracht. D'Université Française, l'Université Sorbonne Nouvelle, Paris 3, Paris 1, Panthéon-Sorbonne, des universités italiennes, l'Université de Padoue, l'Université de Pavie, une anglaise, University of London, et canadienne, Université de Toronto. De wens van de Stichting Auschwitz is de onderzoeksonderwerpen te promoten die openstaan voor vraagstellingen en brede thema's die op een globale manier zowel het heden als het verleden omvatten. Nous avons le grand plaisir et l'honneur d'attribuer ce soir le prix de la Fondation Auschwitz, un prix de 3 125 € à M. Vincent Lefebvre, dont le manuscrit est issu d'une thèse de doctorat défendue à la faculté de droit de l'ULB en 2013, intitulée « Politique des limites, limites de la politique, la place du droit dans la pensée de Hannah Arendt ». De prijs Stichting Auschwitz Jacques Rosenberg, eveneens 3.125 €, werd toegekend aan mevrouw Kim Wunschmann van het Birkbeck College, University of London, voor haar PhD dissertation. Les lauréats vous présenteront dans quelques instants leurs travaux plus en détail. Wat de onderzoeksbeurs van de Stichting Auschwitz betreft, hebben wij 12 projecten dit jaar binnengekregen. 2 in het kader van een master uit Frankrijk en Israël, 6 in het kader van doctoraten, 3 uit België, 2 uit Frankrijk, 1 uit Quebec. 3 in het kader van een postdoctoraat, 2 uit Italië en 1 uit Polen. Evenals een project voor een theaterstuk uit Frankrijk. Gezien de grote waarde van deze projecten heeft de jury beslist om uitzonderlijk 2 beurzen van 3.125 € toe te kennen. Deze tweede beurs wordt financieel gedragen door de voorzitter van de Stichting Auschwitz. La bourse de recherche de la Fondation Auschwitz a été attribuée à M. Stipe Odak, qui, après avoir achevé un master en théologie et en sciences religieuses à la KUL, prépare une thèse de doctorat en sciences politiques et sociales et en théologie et études religieuses à l'UCL en collaboration avec la KUL. L'intitulé de son projet est le suivant: Raising Arms, Raising Armies, an interdisciplinary research into the role of religion in the generation and transformation of collective memories of conflict, the case of Bosnia and the case of Herzegovina, dont les promoteurs sont le professeur Valérie Rosou de l'UCL et les docteurs Lieven Bouve et Stéphane Parmentier de la KUL. Le projet porte sur une étude des violences de masse et des conflits entre groupes de personnes vus au travers du prisme de leur mémoire collective. Si la religion est souvent critiquée comme l'une des principales sources de conflits violents, des études récentes sur la résolution des conflits soulignent son importance pour atteindre et maintenir la paix. Le projet propose une analyse de l'interaction entre mémoire collective d'une part, conflit et religion d'autre part, en considérant la Bosnie-Herzégovine en tant que contexte de recherche. De onderzoeksbeurs van de vriendenkring van voormalige politieke gevangenen van Auschwitz-Birkenau, kampen en gevangenissen van Opper-Silesia, werd dit jaar toegekend aan meneer Alexandre Dachet voor zijn doctoraatsproject getiteld Évaluation du sens accordé par les petits-enfants descendants de survivants de la Shoah aux actes terroristes actuels en lien avec leur histoire familiale. Meneer Dachet is doctorandus verbonden aan de ULB en aan de dienst Ontwikkelings- en Familiepsychologie van deze universiteit. Zijn thesis zal tot stand komen onder het promotorschap van professor Duret. Het project gaat over de studie van de gevolgen van antisemitische daden en hun voorstelling in de media.
Het draait erom de impact te analyseren van de identiteitsdynamieken die ervaren worden door de Joodse familie waarvan een lid overlevende is van de Holocaust. De studie doelt op een beter begrip van de overdracht van een trauma op 3 generaties en wil anderzijds de processen blootleggen die een rol spelen in de hedendaagse identiteitsspanningen. Je vous remercie pour votre attention. Ik dank u voor uw aandacht.